En de zomer is prachtig, hij t-shirtje, buiten in de zon, altijd bruin. Een mooie stille bestaan. Ik ben Heert de Schrijver en ik ben de metselaar. Veel jongere mensen kiezen niet voor dit beroep. Om de kou, de regen. Ja, je moet dat erbij nemen, nee, ja. En daarvoor kiezen mensen veel eerder voor een fabriek. In een fabriek moet je je vinger opsteken voor naar het toilet te gaan. In de bouw niet. Ik begrijp niet waarom er zo weinig wel in de bouw komen werken. Ik verstand dat niet. Ik ben Andy van Ecke, net zoals Geert. Metselaar. 30 jaar alleen moest de metser hem kapot werken, maar nu is dat helemaal veranderd. He. Vroeger moest er veel meer manueel gebeuren. Nu staat er altijd een kraan op de grote werven. Ja, nu is dat eigenlijk een plezier om te metsen. De metser moet een waterpas hebben. Laser, een slijpmachine. Twee blokjes voor op de profielen te steken. Een voeger. Een metsersdraad. Een schop voor je mortelkeer te verdraaien. Een emmer. Metserskuipen. En hoe ter wereld? Zonder dat kun je geen muren bouwen. De metser begint pas als de betonvloer gegoten is. Dan plaatsen we profielen. Dan steken ze een akkoord, dan moet je mortel leggen en dan zie je vertrokken. Het vuilere werk is dan gedaan, je bent uit het slijk. Nu kan je voorzichtig beginnen opbouwen. Als je metst en je legt je mortel, moet je twee keer tikken op de hoek en dat moet goed zijn. Hoe je mortel moet boter zijn. Het is een beetje like de kok. Je moet de feeling hebben om de mortel te maken. Maar dat is al lang geleden voor mij. Voor tijd te besparen is dat wel goedkoper voor de mortel te laten komen. De mortel wordt geleverd door een andere firma. Time is money. Een moderne metser doet meer dan traditioneel metsen. Wij moeten ook kunnen renoveren, bekisten, isolatie plaatsen. Vroeger was dat niet. En daarnaast moeten we ook gevelstenen of snelbouwers verlijmen. De eerste laag moet je juist metselen en dan verlijm je de volgende lagen. Iedereen kan het alleen. Dat is maar gewoon, hup, je zet dat trip. Allee, dat is like van een kind van 5 jaar dat door die steen in elkaar zet. Je ziet hem geen metser dan, vind ik. Je haalt er geen eer van je werk. Iedereen gaat naar verlijmen gaan, dat gaat veel sneller. Maar met mortel kan iedereen niet metsen. Je kan het allemaal leren, maar je moet een klein beetje mee wel. Het kan niet allemaal vanzelf komen. Hè. Een lijn die misstaat of een profiel die een duw gekregen heeft van de kraan en je metst gewoon. En plots zie je, oei, die muur staat niet recht. Dat heb ik ook al tegengekomen. Maar dat is op te lossen. Dat breek je af en dan herzet je het nu. Daarom is het belangrijk om je kop erbij te houden vanaf het begin. Normaal, als jonge gast kun je altijd werken in de bouw. Altijd. Als je wilt, kun je altijd werken. Je moet maar gewoon twee goede handen en een goed hoofd en je zit er. Ja, dat is gewoon een pre dat je hebt. Maar je kunt iets. Je kan je eigen huis zetten. Ik snap dat nu nog niet. Maar ik snap dat nu nog niet dat ze niet willen in de bouw komen. Ze schrikken er allemaal af. Waarom? Ik weet het niet.